Er is aan mij gezegd van de helft van wat er verkocht wordt, het geld wat binnenkomt, dat wordt weer herinvesteerd. Nou, dat is niets. Tot nu toe hebben ze alles wat ze hebben gehaald, is of huren of het is transfervrij. Dus ja, daar ben ik wel over teleurgesteld. Het binnen de hudewun van Van Basten juster na de uitschakeling in de Europa League. Als de persconferentie van vanmiddag met de presentatie van Marco Pappa begint, is het eerste wat Robert Veenstra doet de wun van Van Basten weer lezen. In deze transferperiode hebben wij netto 10,1 miljoen euro verdiend. En hebben wij ook met de komst van Marco Pappa 4,4 miljoen euro aan transfers uitgegeven. Ben je schrokken, Juster, de opmerking van Van Basten? Nee, kijk, het enige wat ik daarover wil zeggen is dat wij het niet een plezierige opmerking vonden. Laat ik dat vooropstellen. Ik wil daar verder niet al te veel woorden aan vuil maken. We hebben daar vanochtend met Marco van Basten kort even over gesproken. En we hebben tegen elkaar gezegd dat we na de belangrijke wedstrijd tegen Ajax, want daar willen we ons eerst toch even op focussen. En dat we na die wedstrijd samen eens even een kopje koffie gaan drinken en eens even kijken wat er nou precies aan de hand is. Maar dat hebben we in een hele relaxte, open sfeer gedaan. We laten ons niet meteen van stuk brengen. Maar laat duidelijk zijn, we zijn niet blij met zo'n opmerking. Nee, dat kan ik me voorstellen. Maar je lezen eigenlijk zien we correct vond ik al. Want blijkbaar klopt het net wat hij zei. Want Joost is er van, dat is eigenlijk de helft van het yield wat wij kregen hebben. 10 miljoen. Daarvan is dik voor jou 1 miljoen geïnvesteerd. Dus haast de helft is wel geïnvesteerd in nieuwe spelers. Klopt. Ja. Dus eigenlijk is binnen van Marco van Basten, van Juster, die kloppen eigenlijk net zoals jou. Nou ja, daar gaan we eens even met hem over praten. Nevens Van Basten wordt het met deze groep een kwestie van onrommelje in het rochterijtje. De man die het verantwoordelijk is voor het geestanden van de selectie, Johan Hansma, wil daar likwijls net op reageren. Er is nog geen doelstelling voor het komende seizoen. Wel binnen ze verschrikkelijk blijd met de komst van Marco Pappa. Afkomstig van Chicago Fire en international van Guatemala. I like to play on the side like a winger. I like creative player. And I like to put passes, and when I have the chance I like to score goals for sure. Maar de komst van Pappa is de selectie roen. Er komt dus, hoe graag Van Basten het ik wil, niet meer bij.